Ik denk soms dat ik herinnering als een grenzeloze uitgestrektheid van de oceaan is. Want naarmate je opgroeit, gevormt elk terugblik op het verleden de vroegere herinneringen. Die ogenschijnlijk alledaagse momenten worden verzacht door late inzichten. En de eens plezierige reis wordt melancholisch door veranderingen in mensen en omstandigheden. Onze herinneringen dragen ook de ervaringen van anderen met zich mee. En soms zijn we ons volledig onbewust van deze mensen. We zijn met elke verbonden als transparante vel papier met verborgen geschriften. Groeien we allemaal in elkaar. Elke persoon woont alleen als een gegeven zwerver. En wij verblijven op onze beurt in de huiden van anderen. Ik hoorde Greta Gerwig zeggen in een interview: vooral structuur is een geboorterecht. En ik ben het daar volledig mee eens. Hoewel het weefsel van dit verhaal zelf zijn, vereist het vastleggen van vluchtige momenten van inspiratie binnen het verhaal ook gevoeligheid. Ik voel vaak de helende kracht van de natuur. Wanneer ik me de laatste tijd angstig en vermoeid voel, is mijn eerste keuze om te wandelen of te fietsen op een rustige plek versierd met bloemen en planten. Wat is het toch belangrijk om onze eigen energie te beschermen?